Leegstaande panden omgetoverd tot woonhuizen. Hier op de begane grond komen 7 appartementen. De eerste verdieping 5 en op de tweede verdieping de 2 penthouses. En verder in deze Zeeland nu. Proef met gratis kinderopvang. En mooie plaatjes van een winters Zeeland. Goedenavond. €1 miljoen om leegstaande panden te verbouwen tot woningen. Dat geld trekt de provincie Zeeland opnieuw uit om projectontwikkelaars te ondersteunen. Vorig jaar is de subsidie voor het eerst uitgedeeld en daarmee kunnen bijna 70 woningen worden gerealiseerd. Een van de projecten die geld heeft gekregen zorgt ervoor dat dit oude bankgebouw in Aardenburg omgebouwd wordt tot appartementencomplex. Het pand staat al bijna 15 jaar leeg. Ik verblijf heel veel aan de kust en ik fiets hier heel veel in deze omgeving. En op een gegeven moment fietste ik hier langs en stond het pand te koop. En ik was meteen verliefd, sowieso op de ligging van het pand, maar ook op het hele plaatje Aardenburg. Ik denk, ja, dit moet lukken. Daar heb ik geen seconde aan getwijfeld en binnen een week was het toch gekocht. Dus dit was de oude inkom van de Rabobank. Mensen kwamen dan hier naar de balie toe, die is inmiddels al gesloopt. En hier op de begane grond komen 7 appartementen. De eerste verdieping 5 en op de tweede verdieping de 2 penthouses. Totaal 14 appartementen. Van binnen is het nu misschien nog moeilijk voor te stellen. Maar over een jaar kunnen de kopers van de appartementen hun intrek nemen. De sloop is begonnen en daarmee komt er een einde aan de jarenlange leegstand. Er komt weer leven in dat gebouw en dat gaat fijn zijn voor alle mensen die hier ook in andere wijken in Aardenburg wonen. Dat ze toch wat beweging zien in dit gebouw. Een leegstaand pand in je wijk is niet fijn. En als je dat dan kunt omvormen tot weer iets levendigs en daar ook gewoon de duurzaamheid nog in kan toepassen, dan werkt dat voor de omgeving, maar het werkt tegelijkertijd ook voor de woningvoorraad. Al lijken 68 woningen die met €1 miljoen gerealiseerd worden misschien een druppel op de gloeiende plaat. Maar alle kleine beetjes helpen. Er is juist heel veel vraag. En niet alleen vraag voor appartementen, maar als mensen een appartement kopen, komt er ook weer een andere woning vrij. En dat helpt ook weer voor de doorstroming. De subsidie werd vorig jaar met geld via de regiodeal vanuit het Rijk voor het eerst verdeeld. Aanvragers krijgen maximaal 2 ton. De subsidie was dus heel erg nodig om net dat duwtje in de rug te krijgen om dit project op te starten. De looptijd van de subsidie is 2 jaar, dus binnen 2 jaar moet gerealiseerd zijn. En ja, kijk, zo'n bedrag dat wil je natuurlijk niet verliezen. Vandaar dat we dus meteen gestart zijn met de aanvang van de bouw. Vorig jaar kreeg de provincie 43 aanvragen binnen voor de subsidie hergebruik leegstaande panden. Uiteindelijk kregen 6 projecten, waaronder ook dit pand in Middelburg, geld. Dat hij zo succesvol zou zijn, nee, dat had ik niet verwacht. Dus dat is ook de reden dat we hem nu voor de tweede keer inzetten. Want na de zomer komt er opnieuw €1 miljoen beschikbaar. Maar had dat vanwege het succes niet meer moeten zijn? De provincie Zeeland die heeft ook nog allerlei andere ambities en initiatieven waar ook geld voor nodig is. Maar laten we vooral gaan kijken of dat de tweede keer hetzelfde succes heeft als de eerste keer. En mocht dat zo zijn, ja, dan is het een goede om daar nog eens over na te denken. En daarmee sluit de dagelijks provinciebestuurder het uitdelen van nog eens €1 miljoen niet uit. De landelijke proef voor gratis kinderopvang loopt vanaf vandaag op 3 plekken in Zeeuws-Vlaanderen. Om dat te vieren was kinderklang Boomba te gast bij de statie in Sas van Gent. Applaus voor jullie en voor Ede, Heikant en Sas van Gent zijn de proeflocaties. Het zijn grensplaatsen met veel concurrentie van de gratis opvang en onderwijs in België. We willen graag dat er gekozen wordt voor scholen binnen Zeeuws-Vlaanderen. Dat is goed voor de kinderen, denken wij, in de eigen omgeving naar school. Maar het is ook nodig voor de scholen zelf. Die hebben een bepaalde omvang nodig. De focus ligt niet alleen op de grensstreek. Het moet leiden tot gratis kinderopvang in heel Nederland. We doen het natuurlijk wel, deze pilot, omdat we willen aantonen dat het goed is voor alle kinderen. Dat het bijdraagt aan kansengelijkheid voor kinderen. En dat het ook de ontwikkeling van kinderen veel vloeiender maakt. De proef loopt tot eind 2023. En Zeeuwen die niet in Sas van Gent, Ede of Heikant wonen hebben pech. Want alleen kinderen uit het postcodegebied zijn welkom.
Inwoners en bedrijven op Schouwen-Duiveland en Tholen kunnen stroom van hun zonnepanelen niet allemaal tegelijk leveren als straks de zon weer schijnt. Ze moeten de stroom dan opslaan in een speciale batterij of juist zelf veel stroom gaan verbruiken. Het is een bijzonder verzoek van netbeheerder Stedin, die kampt met capaciteitsproblemen. Als straks de zon weer schijnt en iedereen levert weer, dan raakt het stroomnet van Stedin overbelast. Stedin werkt aan verzwaring van haar net, maar het duurt nog jaren voordat dat klaar is. Een ruime meerderheid in Provinciale Staten van Zeeland roept havenbedrijf North Seaport op geen Russische schepen meer te ontvangen in de Gentse en Zeeuwse havens. Aanleiding is een oproep tot zo'n boycott van de honorair consul van Oekraïne in Nederland. Drukte bij de pomp vandaag, want door de accijnsverlaging vanaf 1 april is de benzineprijs zo'n 20 cent per liter goedkoper. In Goes merkten automobilisten dat meteen in hun portemonnee. Nou, het is wel prettig. Ik bedoel, we betalen al genoeg aan alles. Het is gewoon duur voor iedereen. Het autorijden wordt duur op die manier. Bent u blij dat de accijns zijn verlaagd? Aan de ene kant wel, aan de andere kant het is eigenlijk, het zet niet zoveel zoden aan de dijk. Meneer, voor hoeveel heeft u getankt vandaag? Net bijna 80 euro. En hoe zag dat er vorige week uit? Het was 105 euro, dus het scheelt 25 euro op een hele tank. Tot ziens. De mensen komen toch wat vaker tanken wel, maar het is natuurlijk nog niet dat het echt bij het oude is, zeg maar. Wat merkt u ervan dat de accijns naar beneden zijn gegaan? Dat mensen de tank voller gooien. De kazematten in Vlissingen zijn tijdelijk afgesloten voor het publiek. De muren van het bouwwerk zijn in slechte conditie en daarom kan de veiligheid voor de bezoekers niet worden gegarandeerd. Er zijn scheuren in de muren geconstateerd en ook zijn de muren te veel aangetast door vocht en zout. Er is geen gevaar voor instorting, want de muren zijn allemaal meer dan 1 meter dik. Het Zeeuwse waterschap Scheldestromen voert bouwkundig onderzoek uit. En heeft u al eens van goalbal gehoord? Het is een balspel dat blinde en slechtziende mensen kunnen spelen. Het is een soort voetbal, maar dan op de tast en op het gehoor. Een groep enthousiastelingen wil de sport in Zeeland introduceren. Morgen houden ze in Goes een goalbalkliniek, waar dan ook mensen die kunnen zien zich voor op mogen geven. Het leuke ook aan goalbal is, iedereen kan het doen. Al ben jij blind of slechtziend, maar ook gewoon goedziend, dan kun je ook gewoon meedoen aan goalbal, omdat je toch een bril op hebt. En dan ben je toch gelijk aan elkaar. Goalbal is een teamsport waarbij je heel erg op elkaar aangewezen moet zijn. Je moet heel erg aanvoelen van wie wil de bal hebben, waar staat die persoon. Die bal heeft een belletje zodat je hem echt wel goed kan horen aankomen. Iedereen ziet evenveel, helemaal niks dus. En dan ben je toch echt wel wat meer op je gehoor gestemd. Ook als slechtziende ben je dan ook gewoon net wat meer op je gehoor bezig. Het is voor ons heel belangrijk dat kinderen uit onze doelgroep, de slechtziende en blinde kinderen, dat die ook mee kunnen doen. En het is best wel moeilijk om een sport te vinden waaraan je kunt deelnemen. Voetbal, bijna niet mogelijk. Dus het is zo fijn dat goalbal er is, want dat is iets wat zij ook kunnen doen. Maar dat kunnen ze bijvoorbeeld ook met hun broertjes en zusjes doen. Goalbal is gewoon een wat relaxte sport. Je kan het op topniveau spelen als je die ambities hebt. Het wordt op Paralympisch niveau wordt gespeeld. Op YouTube staan er fantastische filmpjes waar je kunt zien hoe dat op dat niveau gespeeld wordt, maar ook gewoon recreatief. Het is leuk vooral. Ja, moeilijk. Alle begin is moeilijk. En ik doe dit niet hele dagen, dus dan is het, in het begin is het een beetje moeilijk. Maar het is vooral heel erg leuk. Wat ik graag zou willen in Zeeland is dat goalbal gewoon echt van de grond wordt gestampt. Dat er een vereniging komt met hartstikke leuke leden en dat wij gewoon een hele leuke, gezellige goalbalvereniging kunnen oprichten. Waar wij ook mee competities kunnen doen en wedstrijdjes tegen elkaar spelen. Er komt steeds meer en dat is mooi. Ik bedoel, Paralympics afgelopen weken heb je ook wel weer kunnen zien. Er is zoveel mogelijk en dan is er geen goalbal in Zeeland. Dus dat klopt niet. Dat is 1 en 1 is 3. Dus dit moet er gewoon komen. Klaar. Bij Omroep Zeeland kwamen vandaag veel foto's binnen van een winterse provincie. Vanochtend vroeg werden we wakker onder een wit laagje. En ook in de loop van de dag waren er nog lokale sneeuwbuien. De temperatuur liep vanmiddag op sommige plaatsen op toch tot zo'n 4 à 5 graden.
Er was een matige tot krachtige en op het water soms harde noordoostenwind. Vanavond neemt die wind af, maar vannacht wordt het dan toch weer koud. Minimum -1 tot +2. En we gaan qua weer een koud maar rustig weekend tegemoet. Na het weekend iets minder koud, maar dan wel weer regenachtiger. En tot zover deze Zeeland Nu. Graag tot morgen en alvast een fijn weekend.